zoektocht naar de Nederlandse identiteit stuiten Maxima op sterke regionale verschillen. Een verlangen naar gemeenschapszin en de vrijheid om zelf uit te maken wat je doet en laat. De Friezen doen daar enthousiast aan mee. Vrijheidszin en anti-Hollands sentiment gaan hand in hand. Vrijheid is net vanzelfsprekend. Tegen dat je hem hier binnen alweer op het plak dat u de grote bedreigings uit het jaar 1344 weer in het zin brengt. Bedreigings die juurtedij meer dan 6 eeuwen later ik nog lang net verdwenen ben. De slag bij Warns, dat doet bij de meesten van ons geen belletje rinkelen. Behalve hier, aan de oevers van het IJsselmeer. De Friezen kunnen nog altijd genieten van het feit dat ze die Hollanders in de pan hebben gehakt in 1345. Nog steeds wordt die slag herdacht hier. Ja, die slag wordt herdacht met die bewustzijn, niet alleen die slag, maar alle slagen. En ook in de zin van de onderdrukking. Zoals we hebben kunnen zien bij Catalonië, mensen die worden onderdrukt. Maar ook in Turkije, waar herdenken hier het vrijheidsideaal. Ja. Maar het klinkt een beetje dan als zeg maar, de regionale vrijheid. Dus de vrijheid ten opzichte van een centraal gezag. Van een machthebber, ja, dat klopt. Sjoerd, wat ben jij, een Nederlander of een Fries? Een Fries. Ja? Ja. Ook mijn voorouders komen allemaal uit Friesland. Maar was Maxima niet degene die zei, de Nederlander bestaat niet? Ja, dat zei ze, ja. En was het ook niet zo dat Friezen erkend zijn in 2005 in Brussel en in Den Haag als erkende nationale minderheid? Dus ook gevoelsmatig, maar ook formeel bestaan Friezen. Ja. Is het nou zo dat je een beetje een verloren wedstrijd aan het spelen bent in een steeds mondialere wereld? Jonge mensen die steeds minder Fries leren, die het niet meer echt schrijven. In Nederland hebben we het erover dat het Nederlands zelfs verdwijnt en dat we naar het Engels toe gaan. Ja. Het lijkt zo'n beetje zoals dat dorpje Galliërs dat nog vecht voor de onafhankelijkheid. Ja, misschien wel. Maar dat zijn golfbewegingen in de wereld. Wat ik meer zie is dat wij teruggaan naar de Europa van de regio's. In plaats van Europa van de staten. Dus dat de regio's binnen Europa een stuk autonomie krijgen. Net zoals in Duitsland met deelstaten, in Zwitserland met kantons. Dat zou in Nederland ook kunnen.